Welkom in Lubach. Mijn naam is Arjen. We beginnen meteen in Gorinchem. Want daar is het helemaal mis. Inwoners van Gorinchem moeten binnenkort opnieuw naar de stembus. Na vermoedens van verkiezingsfraude bij de gemeenteraadsverkiezingen van 2 weken geleden heeft de gemeenteraad daar besloten dat er een volledige herstemming moet komen. Ja, ze moeten in Gorinchem opnieuw stemmen. En ik denk dan wel, hou dan ook meteen een referendum over of het ergens op slaat dat je Gorinchem schrijft, maar Gorinchem zegt. Ik bedoel, Doetinchem, dat spreek je wel gewoon uit als Doetinchem. En de reden daarvoor is, dat is best wel interessant trouwens. Even kijken, wat is het ook weer? Even zien. Oh ja, dat kunnen ze wel normaal doen. Maar goed, er is in Gorinchem dus misschien wel gefraudeerd. Er zijn mogelijk stemmen geronseld en dat mag niet. Nou, er loopt nog een onderzoek van het OM. Maar intussen moest de gemeenteraad in Gorinchem wel al beslissen of de verkiezingen opnieuw moesten. Hoe ging die vergadering? Van harte welkom. Het is kiezen uit 2 of 3 kwaden. U doet alsof er niets aan de hand is en die aangifte voor zweetvoeten gedaan is. Sinds 24 maart zitten we in een slechte film als Gorinchem. En ik hou niet eens van films. Huh? Je houdt niet van films? Wat heeft dat ermee te maken? Ik vind het een gek argument. En ik hou niet eens van argumenten. Er is 5 uur lang vergaderd en na middernacht werd er eindelijk gestemd. Want dat is altijd belangrijk, hè? Bij grote beslissingen, die moet je nemen als je doodmoe bent. Dat doe ik zelf ook altijd. Hier, deze heb ik om 3 uur 's nachts laten zetten. Hier, bam. RTL Tonight Never Dies! Sta ik nog steeds achter. Humberto! Humberto! Nou, wat kwam er uit die nachtelijke stemming? 13 voor, 12 tegen en daarmee is dit besluit genomen. 13-12. Dat is zo dicht bij elkaar. Ik vraag me wel af, is dat dan wel eerlijk gegaan? Nee? Mag ik die stemming nog eens zien? Kunnen we dat even zien? Jaha! Ja, dacht ik al. Het blijft Gorinchem. Iemand heeft armen geronseld. Maar goed, dit is dus een unieke situatie. Want het is in Nederland nog nooit gebeurd dat mensen opnieuw naar de stembus moesten vanwege het vermoeden van fraude. Ja, oké, we moesten laatst nog opnieuw stemmen omdat we per ongeluk Dick Schoof premier hadden gemaakt. Maar dat was geen fraude, dat was een misverstand. Stemmen ronselen bij verkiezingen is trouwens niet uniek. Dat vertelt deze CDA uit Maasdriel. 12 jaar lang was Robert van Dijk fractievoorzitter van het CDA in Maasdriel. Hij zag het hier eerder al eens misgaan met volmachtstemmen. Dat er iemand een veroordeling aan zijn broek heeft gehad, dat hij daarover doosje champignons vol mag stemmen ronselen. Je stem weggeven voor een doosje champignons? Maar dat laat toch sporen na? Maar oké, dit is dus echt, hè. In Maasdriel gaven 400 mensen hun stempas af in ruil voor een bakje champignons. Dat zijn dus 400 bakjes. Wie heeft al deze mensen omgekocht? Was het bakker Arie? Slager Hanny? Of was het toch John Champignon, de paddenstoelenboer? Je weet het niet, je weet het niet. Oké, maar even terug naar Gorinchem. Daar moeten ze nu dus opnieuw stemmen. Hebben ze daar een beetje zin in? Ja, waarom moet het nou weer? Maar fijn in ieder geval dat ze erachter zijn gekomen. Maar dat we nu helemaal opnieuw moeten stemmen, dat is een heel... wat een werk. Wat een werk. Hè? Heel dat potlood weer optillen. Nog spierpijn van de vorige keer. Nee, hij bedoelt natuurlijk het organiseren. En het wordt inderdaad nog wel een heel gedoe om dat allemaal op tijd te regelen. Ze hebben hier haast, want binnen 30 dagen moeten de mensen in Gorinchem weer naar de stembus. Ja, en dat is wel een heel kort dag. Normaal doe je er maanden over om dat te organiseren. En dan vallen er ook nog allemaal feestdagen tussen, hè, Koningsdag, Pasen. Ja, dat is lastig, maar het biedt ook kansen. Hè? Stemmen met Pasen, toch? Geen stempassen, maar stempasen. Gaat de stempashaas overal volmachtig verstoppen voor de kinderen. De stempassion op de Grote Markt. Met Marco Borsato, toch? Vandaag is rood, de kleur van mijn potlood. Allemaal uitstekende ideeën. Ik zie dat helemaal zitten. Gorinchem, wat denken jullie ervan? Wat een werk. Oké, dan niet, joh. Fuck you, Gorinchem. Oké, dan...